Dit programma werd mogelijk gemaakt door Autokremers, Vleeshouwers Financieel Advies, Wasserie de Orchidee, Autoservice Schijns, Hanze Dranken en Evenementen, Grand Café De Pauw en Autoschade Peter Brouwers. In 1883, the volcano showed its true power. Vastelovens samen vanuit het Vastelovenscafé van Aftermerd in Lin. We hebben net gekeken weer naar een prachtige openingsdans van Spirit. Wie vond je dat? Nou, ik heb echt Spirit opgedaan. Weet je Wim, het is jammer dat het nu vastelovend is en ik wil een stukje vroeg lopen op wat TV11 allemaal nog gaat doen. Van de zomer gaan we een zeer groot slagerfestival doen, waar eigenlijk een van de mindere goden, ik zal maar beginnen met Christian Anders, komt er. Ik wens hem zo'n dansgroep erbij die dan door en met zullen doen. Ja. Zullen we die eens dan gaan benaderen? Dat gaan we proberen. Dat gaan we proberen. Ik heb begrepen dat die genoeg leden hebben, dus dan moet zeker een afvaardiging. Die laten we komen, want dat is het neusje van de zalm. Maar niet minder, we hebben ook het neusje van de zalm uit Weert in even zitten. Dat klopt, ja. Ik kom helemaal uit Weert, ja. Ik stel ik heel even voor aan de kijkers van TV11. Ik ben Ron Klaassen tot aan 5 maart. Tot aan de Vastelovend, als het weer afgelopen is, ben ik Ron de eerste. Landheer van de Scheupkes in Weert. Een schone Vastelovendvereniging. Heel schoon in het groen. En we maken er wat van. Dus geen jobsherder, maar een landheer. Ik ben een landheer, ja. Zo, dat is natuurlijk ook nog weten waarom dat zo is. En Weert is natuurlijk ook opgedeeld in wieken. Van wat voor wiek uit Weert. Van het groene woud. Dus daarvoor is het een beetje zo van alles groen het scheepjes. En ja, we zien natuurlijk een week. En er is mij gezegd, dat hebben ze mij verteld. Ik moet ook alles leren. Ja, ja. En Weert heeft een stadsprins. En ja, een tweede prins kan er niet zien. Dus moet je een landheer zien. En blijkbaar ben ik de enige landheer in heel Limburg. Dus dat hebben ze mij ook ingeschoten, dus vandoor. Ja, dat hebben ze in Remunje ook. Want die waren een paar weken geleden, een uitzending of 4-5 geleden. En toen vertelde de grootvorst van Remunjos, die hebben 14 verenigingen, waar ze 14 prins hebben. Maar ze hebben maar één echte stadsprins en dat is de Bacchus van Remunje. Daar heb ik net wat van gehuurd, joh. Daar was je wat aan het vertellen. Dat is een feit. Dat was vorige week was dat toch? Want die kregen allemaal een sleutel wat nergens op pas en Bacchus en de Breegiezer kunnen we wel binnen. Zonder kloppen. Is dat in Weert ook zo, nee? Nou, ik kom niet overal binnen. Dat, ja, ene keer, dan moet ik weer weg. Dus dat is meestal zo. Maar nee, hun organiseren dat allemaal voor mij waar ik naar binnen moet. En ook niet meer naar binnen moet. Dus, Maar er was niet alleen gekomen, wij hebben het allemaal metgebracht. Een chirpje. Ik ben Jamie Dankers en ben 10 jaar oud. 10 jaar oud en wat was je eigenlijk in de vereniging? Jeugdprinses. Jeugdprinses? Kijk. Oei. En hebben ze nou ook adjudanten bij dan? Of? Ja. En wem zijn dat dan? Etnie en Lotte. Laat eens kijken. Daar zijn ze toch.
En wie het? Doe het? Ik ben Lotte en ik ben Lotte Melnik en zit in groep 6 van basisschool Aan de Bron. Alsjeblieft. En doe? Ik ben Ednie Wakano en ben 11 jaar oud. Ja, dat lijkt me superleuk als ze met zo'n jeugd die moest toe eigenlijk in Veurgeest. Ja, dat lijkt me toch wel get. Het is helemaal geweldig. Ja, die jeugd die het de toekomst, hè, Zo die is moeten het allemaal gaan brengen. Ik hoop dat ze het vastelovingsbloed nu krijgen. En dat ik daar een klein beetje van hun kan overdragen als ik straks 70 ben. En dan lopen die helemaal voorop bij de shop. En dan zeggen ze van, dit is het goede woordje. En wat hebben ze eigenlijk geïnstalleerd? 2 weken geleden. 2 weken geleden ben ik neer door dit ei maar in een ton gekomen. Dus ja. 2019. Ja, zet er ons weer maar af. Ron de Liefste. En dan weer ze Prins Bison Vereniging en wie gaat dat in het werk? Nee, landheer. Landheer, Landheer, ja, jullie mogen dat zeggen. Als ik het zeg, dan krijg ik op mijn van de vorst. En, ja, hoe gaat dat in zijn werk? Ze komen me vragen, ergens rond september komen ze me aan de deur. En dan stonden er 2 vreemde mensen aan de deur. En dan zeg ik mij, joh, want ik zeg gewoon mij al tegen alles, joh. Dus dit was ook heel makkelijk. En dan moet je hier lang stil horen. En dan op een gegeven moment komt ze dan 2 weken geleden. Dan is het er een ene keer. Maar ik neem toch aan dat ze dan op een gegeven moment dat ze toch een beetje zenuwen hebben en zo. Wat is in het dagelijks leven? Ze vragen me. Ik ben milieuadviseur. Ik doe voor bedrijven allemaal milieuvergunningen regelen en dat soort zaken. Zo. Dus ja, dat zit je ook een beetje in mijn spreuk en mijn devies moet ik zeggen. En zit je ook een beetje in de orde die je uitgesteld hebt. Ik kan me voorstellen als ze dan een uitgeropen bus, Wim. De geest dan s'avonds naar bed toe, dat ze zich echt dan het eerste wat ik gedaan heb. Eerlijk mogen je niet zeggen, maar. Ja, nee, dat viel wel mee, want het was natuurlijk. Landheerlijk. Nee, dat viel eigenlijk wel mee, want het was natuurlijk een feest. En ja, nee, ik moest eerst de eieren eten om naar bed te kunnen gaan, maar dan ga je natuurlijk heel langer. Dus, dus nou doen. Nee, dat hebben ze nog feest. We hebben nog flink feest gehad. Ja, want ik was ook onlangs ik bij een uitroeping wel van de Prinsen in Halen. En toen werden ze s'avonds na de uitroepen, dus tegen 1 uur of 2 s'nachts, werden door de grill aangestoken. Stingen ze dan met 200 man op de straat te grillen. Nou, ik denk dat Prins wat slechter zien vandaag. Je gaat dat niet redden hier. Nee, nou, dat heb ik niet. Die eet geen vlees, die eet soep. Oh, zo. Nou, nee, dat is shawarma, hè. Dat is shawarma. Dat draait, Wim. Ja. Ja, nee, wij wachten totdat we overlopen, kom je een auto voorbij en dan hebben we shawarma zo werk. Ja, super. Nou, dat is best ook niet alleen gekomen, dat was ook een adjudant nemen gaan. Ik heb nooit bij adjudanten bij me, ik heb er 4. Maar ja, ze kosten natuurlijk niet allemaal op een maandagavond. Ze hoor je natuurlijk wel heel graag. Maar ik heb William bij mij genomen en ik heb een vrouwelijke adjudant, Astrid, bij me. Dus als die ook nog wat willen vertellen. Dan een van die 2 rietig natuurlijk. Ik mag niks meer, nou. Oh, nee. Die moet door zichzelf ook niet aan te Ik moet niet met de sheriff. Snap. En doet die vrouwelijke adjudant de rest dan? Ja, die heeft alleen mijn veren vast als ik naar de wc moet. Dat is wel zo, ja. Wim, van weer een lid van de Shirtjes, ja. Dat hebben ze weer voor als ze landheerbus ten opzichte van een bakkers. Ja, ik zie daar een heel groot voordeel in. Ja, is dat zo? Ja. En het is wel maar een paar weken. Ja, dat is ook goed. Ik zeg altijd zo, te veel boterham is ook niet goed. Nou, werken komt er nou wat minder van natuurlijk, hè. Dat is wel zo. Ja, maar een land hier dat werkt, dat zal ik niet willen hebben. Nee, toch niet? Nee, stel ik nu eens voor dat die eens, maar ik wil het nog niet over de lief van de gemeente hebben. Maar stel ik nu eens voor dat een van die prinsen van ons ging werken. Nee. Ja, nee. Dat zou ooit een prins in werken? Ik nog nooit. Die van Oranje zelfs niet? Nee, die helemaal niet. Ik vind dit hier zitten, vind ik toch best werk hier. Dat moet ik wel zeggen, best werken, ja. Ik was met een uurberoeping, was ik niet zo zien, dan wacht ik eens nu. Dat moet ik wel zeggen. En voordat ze dan gaan slopen, dus je dan eerst shirtjes stellen of kan je ze direct... Oh nee, dat zijn alleen beerglazen die ik geteld heb. En dan het eentje heb ik dat niet meer nodig om shirt te tellen. Nee, dat is niet meer nodig. Wat staat er nog allemaal op het programma?
Ja, daar stonden een hele hoop recepties af. Ja, andere hoeheden toespreken, engageren. We hebben natuurlijk we hebben nog jeugdboerenbal gehad. Ja. Wat hebben we nog? En natuurlijk, ja, onze eigen receptie. Ja, als heel Limburg kijkt, ze mogen allemaal komen op de 23e. We hebben een heel groot buurthuis, heel veel parkeerplaats. Dus daar kunnen ze allemaal komen. Dus 23 februari is het. En nog wel van de vies loopt ze de vastelovend door. Met veel muziek en tamtam in een groot milieu wordt Nemes, maar dan ook Nemes, de vastelovend beu. Als ze net 3 keer duizend, is het programma voor mij. In Remijn doen ze het altijd 3 keer, maar weer niet. Nee, wij horen je alleen maar van ene keer wat zeggen. Ja, maar het is wel erg lang. Zullen de kiekers dat allemaal hebben gehoord? Ik weet het niet hoor. Ik wil nog wel een keer Ja, zeggen. doe dat maar een keer. Met veel muziek en tamtam in een groot milieu wordt Nemes, de vastelovend Oetsbeu. Hey! En dat is ook goed. Ja. Ja. En dan, toen had ze nog een spreuk. Laat ons horen. De visa. Ja. Voor Oscar String, daar zijn het paardje op stal, want ver kon swingen op het ede vastelovendpaal. Hey! Zo hé. En dat allemaal in de Er rest me eigenlijk nog één ding te zeggen. Een hele schone vastelovend. Jullie hetzelfde. En ik zal zeggen, kroep er niet te zeer lang doorheen, maar loopt er gewoon doorheen en dan komt het goed. Of niet? Ik denk het Of is het ook. meer met vallen opstaan, Wim? Het is altijd met vallen opstaan, maar dat is het hele leven. Ja, dan hij die vast aan de beurt van Wim. En dan waren bakjes, dus er kan niks gebeuren. Nee, Ik heb een goede raad voor de gatje. met gooien adjudanten kunnen ze overal. Ja, ene keer hè. Schone vastelovend. Ga ze met me naar Bezel toe? Jazeker. Naar het uitroepen van de prins van Bezel overheen, naar de prins van de Draakje. En dat is een geweldige happening. Je moet dus met me met gewoon eens kijken wie dat toch heet. Nou, het hele dorp duidt er weer aan met. Ja. Vastelovend samen vanaf de Mert in Bezel. Verzin gelandje het Drakenriekie, wat één keer in de 4 jaar werd die de drakenspel opgevoerd. Het is een pracht om te zien, maar vanavond werd hij de nieuwe voorganger van de Draken uitgeroepen. Kom er eens met kijken. Door de keuken. Eier over neer te bakken. Gelukkig zeg. Voor over neer te werken. Hier het glas uit. Kijk of er door is er omgetrokken? Ja, kom maar. Ja, oh, vastelovend samen. Vastelovend samen. Vastelovend samen. Goedenavond. Als ik heel even voorstel aan de kijkers van TV11. Ja, ik ben Ruud van Deuzen, 30 jaar. Een echte Beelse. Echte bezels en dan weer zijn prins bij de draken. En wie heet dat dan in zijn werk? Ja, dan komt hij de kroeg in. Werd hij op een stoel gezet. Hè. En dan tussen de oude jongen en geduwd. En dan was de prins. En wanneer kreeg ze dat dan te horen? Vooraan in oktober dit jaar. Ja. Dus wie het van tevoren. Ja, en wie gaat dat dan? Komt dan een keuzecommissie naar die toe? Ja, ze hebben een prinscommissie. Nadat de raad gestemd heeft. En ja, dan belt de vorstig op. Met de welbekende vraag. En dan ga je beginnen. En dan zijn ze direct ja. Ja. En hebben ze dan nog even met de vragen zo, of alleen maar aan zichzelf? Nee, dat was vrij duidelijk. Dus dat hebben ze altijd keer willen zien. Ja. Best een beetje zenuwachtig daarvan. Maar nee, Nee? Helemaal niks, helemaal niks. helemaal niks. Kijk, dat is een prins wat gaar niet zenuwachtig is, dat vind je wel goed hè. Wat doe je in de dagelijks leven? Ik ben projectmanager. En ja, nu beginnen we aan het volgende project. Ja, want als projectmanager is dat niet moeilijk om een nieuw project te bedenken. Nee. De komende weken zit ik vol. Was je in het dagelijks leven vrijgezel? Nee, ik heb een vriendin. Verloof. En ja, met de carnaval hebben we 10 jaar samen. Dus ja, daar heb ze nog maar zomaar vanaf. Ja, en dan wat zag de vriendin ervan?
ja, dat was natuurlijk even de tuin bieden, zoals ze dat zeggen. Maar ja, de wet begeer het wel. En die stond heel snel achter me. Dus dat is een goed teken. Ja, heel goed teken. Dan zal ze die nacht wel Prins heerlijk al geslapen hebben, of niet? Oh, ja. Ik zal dat zelf maar rennen. Die adjudant, wie is dat? Dat is Nick van Deuzen, mijn broer. Ja, dat staat helaas niet hierbij, want daar moest de bühne op. Maar daar zijn gaan in een filmpje wat terugkomen. Ik neem ook aan dat ze een spreuk hebben, of niet? Ja, dat heb ik. En dat is? Ja, gewoon niet verzaken, maar feest maken. Niet verzaken, feest maken, dat is hem. Wie was het ook wel? Niet? Niet verzaken, maar feest maken. Niet verzaken, feest maken. Een hele zone Vasteloven. Ja, dankjewel. Vasteloven samen, een week eerder is de nieuwe prins in de beurt. Een week eerder, ja. Ja, het grote voordeel. De je prins zijn natuurlijk een week korter prins kunnen zien, maar ja, dat is al in de game. En we hebben ervoor gekozen omdat zo'n nieuwe prins nu eigenlijk vanavond zien uitkomen. Het ganse Vastelovensprogramma meemaken in zijn eigen jaar. En niet die week vooraf, zou ik maar zeggen, nog volgend jaar zou moeten doen. Dus dat is wel schoon voor hem. En heel lang seizoen, steekt er het bijzonders op het programma dit jaar te draken? Nee, we hebben een normaal seizoen en we hebben het jubileum 2 jaar geleden gehad. We hebben een normaal seizoen. En ja, er gaat misschien nog wel mensen trouwen binnen de Rood van Effen en hebben een extra feestje moeten trekken. Maar daar wachten we maar rustig af. Ja, maar een normaal seizoen bij de Raken is natuurlijk ook een druk seizoen. Dat bedoel ik maar. Nee, dat is zeker een druk seizoen. We hebben weer een fantastisch programma in één gesoesterd. Met flink wat goede artiesten, LVK-finalisten. Dus dat komt wel goed hier in de dorp. Absoluut. En vanavond, wat staat er vanavond precies op het programma? Vanavond gaan we natuurlijk eerst met een draai naar de zaal toe. Dan gaan we de zaal nog even flink spannend maken. Dan halen we onze prins eruit. En dan werd er nog toen in de kleine uurtjes gevierd in de zaal en in de patio. En in de kleine uurtjes dan gaan we de prins maar niet naar huis brengen. Maar dan is het ook goed geweest. En zijn er geruchten geweest voor de nieuwe prins? Zat er erbij? Nou, we hebben dit jaar Sinterklaas op 5 december de 11 prinskandidaten bekendgemaakt. En is vanaf tijd elke week is van Sinterklaasjournaal geweest op Facebook. Worden elke week een kandidaat aanveel. En de 5 kandidaten die over waren, daar gingen echt de geruchten wel over in het dorp. En uiteraard onze prins Ruud ten eerste, die stond er weer aan de top natuurlijk bij de geruchten. Ik kan alleen maar zeggen, proficiat met zo'n vuurganger en de hele zone Vasteloven. Dat gaat zeker lukken, dankjewel. Ja, nou, zeker wat doen, Kevin. Ja, dat wil ik. Ja. Hoe staat de prins? De prins, dan moet de scepter eens voorzichtig, ja, dan komt de scepter hier. Beste prins, best zenuwachtig. Nee, Eastkaaien hebben we dit niet. Beste rakken en draken, dan gaan we genoeg voor het goed houden. Onze nieuwe drakenprins 2019. Hier is toch voor u en voor ons prins Ruud de Eerste!
Jonggeleerde is uitgedaan, dacht Tim hebben. Onze verslaggever die niet uitzwamen is weg te Sloan. Hij was te gast bij de jeugdvastelovensvereniging De Erpekes. Een heus jeugdprinsenpaar werden er uitgeroepen. Wie ze waren geraapt, kwamen ze natuurlijk uit de Erpelenzak naar voren toe. Erpelkus Ongerzeil. Mogen ik een groot applaus voor ons nieuw prinsenpaar van 2019. Prins Sten en prinses Sam. En dan hebben we nog een hele hoop op het programma staan, de 22e. Als ik me niet vergis, is op de 22e het jubileum van de Stoepkloekers. Wat een naam, hè? Stoepkloekers. Daar vul ik me wel bij toe. Ja, ik weet dat het al. Dat is namelijk hier, doen ze dat. Hier, bij ons. En ja, dat is een vereniging hier van het dorp. En die zitten eigenlijk een heel klein caféetje. Ze hebben eigenlijk het meest vreemde aan de avond, vind ik, wat ze doorheen hebben gestampt. Daar spelen de Badse Klatsers. Een orkest uit België, geloof ik. Ze hebben een Belgische artiest, Jimmeke. Kijk. En hebben ze zich, nevenbij hebben ze zich ook nog gehaald, Johnny Romein. Ja, en dan hebben ze Ton Wolters uit Weert, dacht ik. Dat moeten die mensen van Weert weten. Ja. Nou, en dan komt nog een verrassingsartiest, dat mogen we niet zeggen. En een disjockey XXL staan. Wat een programma. Ja, dat is een flink vet programma. Dus, maar niet vergeten, hè. We hebben ook nog het Prinsenslagerfestival. Daar wou ik dich vragen. Ja, alle prinsen die het liedje nog niet hebben ingestuurd, je kunt het nu nog doen. Je kunt dan de beker hier komen afhalen. 2 keer het... Ja, de beker afhalen, dat is wel lastig. Want ik heb begrepen dat Bakkes ook komt. Bakkes heeft al 2 keer gewonnen. Dus we moeten nu voorzichtig gaan weer, hebben we wat van zeggen. Ja. Voorlopig allemaal de 21e te zien. En de 15e is de jeugd. Wie laat is dat? Vanavond Goeren. Alsjeblieft. Dus proppen om tegen nog laten zien. Ik kan de beker alvast metnemen. Ja, en het Jeugdprinsenslagerfestival is op 15 februari, vrijdag. Dat werd voor de eerste keer georganiseerd door de Kuurcupjes. Dus te veel om op te nemen. Ik kan alleen nog maar zeggen, tot de volgende week weer in het Vastelovenscafé samen met Wim en onze tambourinist, of hoe zeggen ze dat in België? De rammelaar. De rammelaar van België hebben we hier bij ons. Dus dat is weer het is de landheer, zeg ik dat. Ja, de landheer, dat is weer, hè? Niet vergeten. Hè? De rammelaar, hè? Ja. Van mensen nog allemaal een schone vastelovend. Blijf gezond en dan kan ik alleen maar zeggen, tot de volgende week. Alsjeblieft. Beste kijkers, denk erop, u ziet uzelf op TV11. Oh! Hier. Dit programma werd mogelijk gemaakt door Autokremers, Vleeshouwers, Financieel Advies, Wasserie de Orchidee, Autoservice Geins, Hanze Dranken en Evenementen, Grand Café De Pauw en Autoschade Peter Brouwers.